Goedemiddag, Linda! Goedemiddag, Mistee! Is het nog lang nu? En zit de klok van wal? Alleen maar de geluid. Wat is dan het geval? Minuut, seconde om. Er is zevenste kwam. De vaste morgens klopt dit om. En het merkjes groeit met zand. Zakken! Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh, ik kom me hier op 10. Gewoon ik ga zo doorspraat. Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh, ik in de garantiet. Dus kom er nog nooit te laat. Ik moet nu echt nog hoes. Zeg ik dank je ook hier. Door voor als de moes. Dat is er nooit meer. Kom ik dan in mijn sport. En wil weer roze haar. Mijn beste kamerot kan gaan lekker tegenaan. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh, ik kom me hier op 10. Gewoon in ganse doorspraat. Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh, ik in de garantiet. Dus kom er nog nooit te laat. Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh, ik kom me hier op 10. Gewoon in ganse doorspraat. Nee, wie heb ik garantiet? Garantiet te vollezen. Want joh,